Ja, er waren nog twee bjemmen die hongen en de rest wie voort. We werden enorm teleurgesteld. Mij Christ willen die in het Varutjoch hielden de Makkemer-ondernemers de Kerkstraat omdopen tot Kerststraat. De versiering wie in de lampenpjalen hangen, maar de wille had maar even dworren. Het AED-apparaat bij de bank had ik een opdonderhoorn. De dierders stonden op beeld van deze beveiligingscamera. Even hoe wagen ze in Makkem daarom onjefte te doen bij de politie. Maar de dierders had blijkbaar berouw. Want van de morgen doeken de vermiste Chris Biem spontaan weer op. En nou hopen we eigenlijk dat de mensen die ze dus weer omgebracht hebben, dat die zich assisteren om ze in de BM of in de pil te zetten. Want ja, dat hebben we ons man dient. En om het nou even de tweede keer te vregen van, wil je het alsjeblieft van. Dus wij hopen eigenlijk dat we wat assistentie krijgen. Om extra verstevigende maatregels bij het op het nij ophingen willen de ondernemers net denken. Ze vregen de vandalen op te houden, maar hebben streken. Nou, het is net zo vredelievend, hè? Het lijkt het eigenlijk nergens op. Storm en de wind hebben ze trostient. Dus extra vesteren, dat is net onder orde, denk ik. Nee. Beetje meer crisisgedachten. Beetje meer crisisgedacht, precies, ja.